kameraden. Nous sommes un, wij zijn één. Maar de vraag is, wie zijn wij? Wie zijn wij die vandaag hier met 4440 aanwezig zijn vandaag, dus we hebben ons niet laten afschrikken van dit geregen. Wie zijn wij? Nou wel, kijk eens rondom u en je ziet wie wij zijn. Je ziet mensen uit Brussel, uit Verviers of uit Lokeren. Je ziet bejaarden en minder bejaarden. Je ziet studenten uit Louvain-la-Neuve en uit Kortrijk, chemiearbeiders uit Antwerpen en metaalbewerkers uit Luik. Je ziet er dokters voor het volk, uit La Louvière en uit Lommel. En je ziet er mensen die nog nooit in Zelzaten zijn geweest. Je ziet communisten uit Cuba, uit Venezuela en uit Congo, vrijzinnigen en gelovigen. Syndicalisten uit Griekenland en uit Frankrijk, ABV'ers en ACV'ers, artiesten, ambtenaren, verplegers, leraressen, bedienden en arbeiders, activisten voor de Palestijnse zaak. Je ziet mensen zoals jezelf en ook helemaal andere mensen. Je ziet mensen die opkomen voor de solidariteit. Vrienden, kameraden, als je rond u kijkt, dan kijkt jij in een spiegel, want jij bent niet alleen. Jij maakt deel uit van een grotere beweging, van een wereld die steunt op nieuwe krachten. En daarom moeten wij ook onze geschiedenis verdedigen. Onze geschiedenis verdedigen tegen al wie beweert dat wij niets gemeenschappelijk hebben. Nous devons défendre notre histoire, chers amis et camarades, contre tous ceux qui disent qu'on n'a rien à commun. Notre histoire est commune. Qui a construit les premiers syndicats? Ce n'étaient pas les séparatistes. C'étaient les ouvriers du textile de Gand et Courtrai. Qui a introduit l'esprit de lutte et de la résistance dans la classe ouvrière? Ce n'étaient pas les nationalistes, c'était les mineurs du borinage. Et qui a formulé les premières revendications politiques dans la classe ouvrière? Ça non plus, ce n'étaient pas les séparatistes, c'était les ouvriers artisans de Bruxelles. Et ensemble, ceux de Gand, ceux de Bruxelles, ceux du borinage, ensemble, ils ont créé le mouvement ouvrier. Ensemble, ils ont créé notre identité. Donc non, monsieur Le Weber, ce ne sont pas les séparatistes qui ont obtenu l'interdiction du travail des enfants. Ce ne sont pas les séparatistes qui ont interdit les journées de travail de 12 heures. Et ce n'étaient pas les séparatistes qui ont obtenu les congés payés. C'est nous, c'est le mouvement ouvrier qui a construit brique par brique la sécurité sociale. Et soyons clairs, messieurs les séparatistes, on ne va pas laisser détruire la sécurité sociale par ceux qui n'ont rien